Hallo iedereen, welkom voor het kijken. We zijn nu al een heel stuk verder. Ik heb vorige week niks laten weten. Ik heb een mededeling, ik ben ondertussen bevallen van een zoontje. Het gaat heel erg goed, hij heet Thiago. Het is eigenlijk een hele snelle, vlotte bevalling geweest. Ik zal het verhaaltje vertellen. De laatste video die ik had gemaakt was ik net 39 weken, denk ik. En ik was thuis die dagen en ik was gewoon mijn gemakje aan het doen en de laatste dingen klaarmaken van, oh ja, als ik naar het ziekenhuis moet, dan wil ik dat het huisje in orde is en de koffer helemaal klaar is. Ik heb de koffer nog eens nagekeken. Als ik iets ben vergeten, ja of nee. En toen was het zaterdag. Zaterdag, dat was, even kijken, 30 november was het nog. En ja, ik was thuis. Ik was helemaal relaxen. En mijn zoontje was toen nog hier, denk ik. En ik dacht van, oké, hij is nu, hij was hier. Ik dacht van, hij gaat nu een dutje doen. Het was 12 uur, half 1. Ik dacht van, dan ga ik me douchen. En dan zullen we wel zien als hoe ik me voel. Want ik had een beetje last van lichte weeën en mijn bekken deden pijn. En ik was echt aan het twijfelen, wat moet ik doen? Dus ik dacht van, weet je, ik ga me gewoon douchen en we zien dat. En voordat ik me moest douchen, moest ik enorm dringend plassen. Dus ik ga naar het toilet, ik plas, ik doe mijn ding. En ik ga naar de badkamer om te kleden, want ik ga douchen. Na het douchen, ik doe me af en ik kleed me aan. En ik merk dat ik heel veel water was verloren. Maar ik was aan het twijfelen als het wel urine was of niet. Het trok niet naar urine, dus ik dacht van oké, dus het was waarschijnlijk terugwater. Ik had heel even mijn gebeld en hij heeft tegen mij gezegd, ja, hoe voelt je? Ik bedoel, moet je naar het ziekenhuis gaan of niet? En ik zeg, ja, ik voel nog eigenlijk niks. Ik voel hetzelfde als gewoon deze morgen, lichte weer, maar dat is alles. En we hebben dus afgesproken, als er iets is of zo, dat ik hem onmiddellijk mag terugbellen. En dan kom je gewoon naar huis. Maar zaterdag, oké, ik bleef hetzelfde voelen. Zondag, hetzelfde. Ik ben zondag nog 's avonds naar een voetbalmatch gaan kijken van mijn man. En al mijn vriendinnen zaten daar en ik heb nog gewoon gelachen en we hebben nog gedronken en wat chips gegeten en zo. En dat was best wel fijn. En die avond naar huis gegaan en ik voelde me prima. En nu maandag 2 december moest ik om 11 uur in het ziekenhuis zijn voor mijn controle. Dus dan was ik 39 weken en 5 dagen ver. Ik ga maandag op controle om 11 uur en eerst moest ik een half uurtje aan de monitor doen om te kijken, heb je weeën, heb je geen weeën, hoe voelt je je en zo. En ik ga aan de monitor en die hebben wel gezien dat ik wel af en toe een lichte golf had, maar dat viel wel mee, ik voelde dat wel. Die zeiden ook van oké, ik zie dat je al weeën hebt, maar die komen niet regelmatig en die zijn niet zo hevig om je hier te laten. Maar ik wist dat wel, weet je, ik bedoel, van mijn eerste bevalling, bij de eerste zwangerschap weet je dat niet zo goed, maar als je een tweede, derde, vierde hebt, weet je al een beetje, wat er kan gebeuren, ja of nee. En het half uurtje was om aan de monitor. Mijn man die zat naast mij met mijn zoontje. En ik dacht van oké, we gaan nu even snel naar de gynaecoloog bespreken en ze gaan misschien kijken of ik al meer opening heb, want ik had eerst 1 centimeter, dus we zullen wel zien. En ik werd dan heel waarschijnlijk gestript als ik al meer dan 1 centimeter opening had. En ik kwam aan bij de gynaecoloog. En ze had wel gezegd, ik ga heel snel doen, want ze had een operatiekleren aan, dus ze moest alweer teruggaan voor een bevalling of een keizersnede operatie. Ik heb geen idee, maar ze moest heel snel doen. En ze zegt tegen mij, terwijl ze handschoenen aandeed, van kijk, Serafina, ik ga je onderzoeken, maar niet zomaar onderzoeken, ik ga je goed onderzoeken. Dus ze bedoelde daarmee dat ze mij ging strippen. Dus ze ging eerst even kijken hoeveel centimeter ik had. En ze keek en ik had bijna 3 centimeter opening. Dat scheelde nog echt een stukje en ik had 3 centimeter opening. En ze zegt, oké, dat is al goed vooruit gegaan. Ik voelde dat ook echt aan mijn bekken, want mijn bekken waren ongelooflijk
pijnlijk en ik had zo'n branderig gevoel aan mijn bekken gewoon. Omdat dat die voelde, ja, opengaan misschien, ik heb geen idee. En ze zei van oké, dan ga ik je strippen. En ze zei tegen mij, ik ga het wel heel snel doen, want ik moet direct door. En doordat ze heel snel heeft gedaan, heeft ze best wel heftig gestript. Dus mijn baarmoederhals een beetje gelasseerd, zeg maar. Maar ik vond het niet erg. Ik dacht van oké, in mijn hoofd dacht ik oké, bij Alexis ben ik op een woensdag gestript, vrijdag bevallen, perfect. Het is nu maandag en als ik tegen morgen of woensdag beval, oké, super. Ik bedoel, ik vond het super. En ik werd gestript en daarna zegt ze oké, het kan zijn dat je vandaag of morgen wat bloedverlies en slijmverlies, dat is heel normaal. Als het gepaard gaat met of weeën of gebroken vliezen, dan mag je maar gewoon binnenkomen in de verloskamer. En ik dacht, oké, geen probleem. En ze zegt, maak nu ook maar een afspraak voor volgende week maandag, voor de 9e. Voor het geval, als je niet bent bevallen, dan gaan we bespreken voor de inleiding, als we die dag u kunnen inleiden. En ik zei, oké, prima. Ik was heel nuchter. En ze zegt, ja, als je me moet excuseren, ik ga nu door. Ik zeg, ja, maar dat is geen probleem, ik vind mijn weg al buiten. Ik kleed mij aan, mijn man doet de jas aan en de sjaal bij ons zoontje. Ik ga naar de receptie, want ik wil een afspraak maken voor de week daarna, maandag. En ook voor, als ik ben bevallen, ongeveer rond de 20 januari voor mijn 6 weken controle. Ja, ik kan kijken als je dan een anticonceptiepil wilt, ja of nee. En als alles oké is, dan van onder. En ik dacht, oké, ik ga aan de receptie. En ik zie die mevrouw voor mij en ik zeg, ja, ik ben gestuurd door dokter puntje. Want ik zou graag als we willen maken voor volgende maandag, voor het geval ze niet ben bevallen. En ze tikt op haar computer en ze doet dat ding. En opeens voel ik van onder dat ik was iets aan het verliezen. En ik was aan het denken van, zou het plas zijn? Want ze had me zo hard gestript, dat ik misschien mijn blaas niet onder controle had, wist ik veel. En ik keek zo naar die receptioniste en ik zeg, mevrouw, ik moet heel even naar het toilet gaan. Ik ben zo terug. En ze zegt, gaat het? Ik zeg, ja, maar ik ga heel even naar het toilet. En achter mij was een deur en ik ga naar het toilet. En ik had niet echt het gevoel dat ik moest gaan plassen, maar er kwam iets uit mij. En ik dacht niet direct aan terugwater, maar ik was een beetje in shock op dat moment. En door mijn dikke buik, ik wou een beetje kijken van, ja, hoe zit het daar? En ik zie druppeltjes, maar heel zacht komen. En ik dacht, zou het toch mijn blaas zijn? Dus ik dacht van, ik ga hier even heel hard zo blazen. En als er plas uitkomt, dan is het oké. En als er iets anders uitkomt, dan weet je dat het terugwater is. Maar er komt geen één van de twee. En ik dacht van, ja, ik heb geen inlegkruisje bij, ik heb geen maatverband bij, waar ik even in mijn ondergoed kan stoppen. Want ja, ik zat hier maar te lekker, weet ik veel. Maar ik had niks bij, dus heb ik weet niet hoeveel wc-papier gepakt. En dat daar gestoken en ik dacht van oké, we zien wel. En ik was klaar, ik was mijn handen en ik wou naar de receptioniste teruggaan. En hoe ik de deur open doe om naar haar te gaan, voel ik dat ik opeens een heel stuk meer water verloor. En op dat moment deed ik zo, want ik kreeg daar eigenlijk onder. Ik zeg, mevrouw, mijn vliezen zijn gebroken. En ze keek naar mij en die zegt, oh wacht. En daar was een verloskundige die zegt, ja, haar water is gebroken, zei ze. Ik zeg, ja, mijn vliezen zijn gebroken. En ze zei, oké, kom maar mee. En op dat moment trok ik hem heel een beetje weg. En ik dacht van, oké, het is zover. Mijn man was hier met mijn zoontje. Mijn zoontje die moet naar huis. Ik had mijn ziekenhuiskoffer niet bij. Die stond klaar thuis, maar ik had die niet meegenomen. Weet ik veel. Ik was even, ik zeg, ja, de fotocamera is er niet. En ik was echt in shock. En ik voelde elke keer als we wandelden naar de verloskamer, mijn broek die werd natter. Ik was al nat aan mijn knieën. En ik zei, oh wat erg, nu dat iedereen denkt, waarom is het zo nat? En ze zegt, ik heb eigenlijk geluk van de broek die je aan hebt, ik vond echt niet op dat je nat bent. Ze voelde het wel. Ze zegt, ja, laat me voelen, ze voelde het wel duidelijk, maar je zag gewoon niks. En mijn man zegt, ja, dan ga ik dus ons zoontje naar huis brengen en ik ga alles halen. Maar doordat ik zo in shock was en paniek, heb ik dus geen afscheid genomen van mijn zoontje. Ik zei gewoon, oké, daar, klaar.
ik ben gewoon weggegaan. En dat is niet van, oh my god, ik vond het zo erg, maar het minste wat ik wou was gewoon een degelijke afscheid nemen van mijn zoontje, maar helaas. We kwamen de verloskamer toe. Ik was nog even alleen, mijn man was weg. Het was 1:15. Ze hadden heel even gekeken, ik had 3 centimeter opening toen. Ik zeg, oké, ga maar naar het toilet, je moet in een potje plassen, kijken als het al degelijk vruchtwater is. Maar ja, ik ruik al dat het vruchtwater was, dus oké. En dan gaan we u een ziekenhuisjurkje aandoen. En dan gaan we u even aan de monitor leggen, kijken als de weer erger worden, ja of nee. En ik dacht, oké. Ik heb aan de monitor gelegen. Heel lang, ik denk 1 uur en 1 half. Ondertussen was mijn man ook gekomen. En ik zei tegen mijn man, ik moet naar het toilet gaan, ik moet eigenlijk naar buiten. Naar die grote wc. Ik zeg, ik kan niet. En op dat moment, na 1 uur en 1 half, kwam daar een stagiair en ze ging kijken hoeveel opening ik had. Ik had een 4 centimeter opening. Toen kwam de begeleider en die keek ook daaronder. En ze heeft dat bevestigd, 4 centimeter opening. En ze zegt, ik voel dat je naar de wc moet gaan. Ik zeg, ja, heel dringend, ik kan niet meer. Oké, we gaan nu wel even een lavementje geven. Dat het iets makkelijker is, ook voor de weer, want dan zit je zo iets meer ontspannen. En dan kunnen we weer echt beginnen. En ik kreeg een lavementje. 5 minuten later naar de wc gegaan. Ik heb al even op de wc gezeten, want ik had tussendoor ook een wee. Dus je kan dan, het was heel moeilijk op de wc, was dat zo'n stang. Ik hield zo aan die stangen zoals ik een wee had. En dan weer los als het rustig ging en zo de hele tijd. Maar ook tussendoor verloor ik ook nog vruchtwater en ik voelde het ook. Toen ik klaar was, ben ik een beetje gaan rondwandelen in de kamer. En dan op dat moment begon ik heel veel vruchtwater te verliezen. Want het liep gewoon mijn benen langs. En op de grond was een plekje, ik heb er een foto van getrokken. En heb ik zo terug aan mijn monitor moeten blijven liggen. En rond 7 uur, ongeveer 7 uur 's avonds, ik had nog altijd 4 centimeter opening. En ik had iets gekregen, zodat mijn baarmoedermond meer open ging. Want het ging wel langzaam. Die hebben gezegd, ja, je gaat pas tegen morgen bevallen. Maar ja, die hebben me dat nog gegeven. En ik dacht, oké. Een uur later, het was 8 uur, had ik echt het gevoel van, het ging een beetje moeilijker. Ja, ik had een wee en ik moest die echt wegpuffen. En toen, ja, die hadden gekeken hoeveel centimeter ik had, maar die hadden niks gezegd tegen mij. Ene zei 6, de andere zei 8, en die waren zo met elkaar aan het praten. Ja, ik voel 6, ja, ik voel 8. Maar ik dacht van, whatever, ik voel dat het, ik denk van, en in mijn hoofd dacht ik van, ja, en ik zeg 7, weet je, omdat ik gewoon, ja, maar ik voelde ook echt dat het iets, het was dus bezig. Een half uur later, om 8:30, zei ik, die weer wordt hier ongelooflijk fel. En ik had echt het gevoel dat ik moest gaan duwen. En om 8:50, dus 10 minuten later, ben ik dus beginnen te persen. En 7 minuten later, dus om 20:57, is Thiago geboren. Hij woog 3,380 kg en was 51 centimeter lang. Een halve centimeter kleiner dan mijn eerste zoontje, maar wel een heel stuk lichter. Mijn zoontje woog 3,910 kg en Thiago 3,380 kg, dus toch wel een heel verschil, hè. En voor de rest, alles is goed. Ik ben een heel klein beetje ingescheurd, echt mini. Mijn vloeien zijn bijna afgelopen. We zijn nu al precies 8 dagen verder en echt alles gaat goed. Dit is een pracht van een kindje en ik ben heel erg blij dat het zo is gelopen eigenlijk. Ja, we leven nu eigenlijk op een blauwe wolkje, dus we doen gewoon op ons gemakje. Mijn zoontje is helemaal niet jaloers op zijn kleine broer. Hij wil die constant zoenen, vasthouden, aaien. Als de baby weent, dan zegt hij ook, de baby huilt. Dan is hij ook heel lief en braaf. Dus ik heb echt geluk dat ik zo kindjes heb. Dus ik ben echt blij. De baby slaapt goed, eet goed. Prima. Dus ja, ik zal jullie nu elke keer als er iets gebeurt, bijvoorbeeld de controle van kind en gezin,
of whatever, zal ik jullie wel op de hoogte houden, maar de video's zullen nu een stuk minder zijn, dus af en toe zal ik wel een video online zetten. Mensen die geabonneerd zijn, zullen het wel merken dat er een video online komt. En ja, voor alle mensen die zwanger zijn, proficiat. Mensen die moeten bevallen, heel veel succes. En mensen die bevallen zijn, super veel proficiat. Zo, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!